Net als mensen hebben dieren behoefte aan stilte. Stilte om in alle rust op te groeien en een gezinnetje te stichten. Maar ook stilte om goed te kunnen horen of er gevaar dreigt. Voor henzelf of hun nestje. Van vogels tot vleermuizen, geen enkele diersoort gedijt bij lawaai. Daarom is het belangrijk dat wij ze de nodige rust en ruimte geven in een stiltegebied. Het natuurgebied Wijfterbroek-Kettingdijk is met name uniek vanwege het spel van het water, wat hier een heel belangrijke rol heeft in het landschap. Dat bepaalt heel erg hoe het landschap eruit ziet en dat geeft ook hele unieke natuurwaarden. Stilte is belangrijk voor de dieren, voor predatoren, voor prooidieren die veel op gehoor werken. Ja, dat werkt natuurlijk beter als er veel minder omgevingsgeluid is. Ook voor voortplanting, zingende vogels, omgevingslawaai is vaak verstorend. En daarnaast is ook stilte als natuurwaarde aan zich, het ervaren van stilte, het horen van de natuurlijke geluiden zonder dat dat verstoord wordt door menselijke geluiden, is gewoon, ja, is ook een waarde op zich waar we ook belang aan hechten en wat ook zeldzaam is geworden in Nederland. In dit gebied hebben we bijvoorbeeld de twee soorten waar we wel blij mee zijn dat ze hier zitten en ook profiteren van de rust van het gebied. Dat zijn met name de raven en we hebben af en toe ook een zwarte ooievaar aan het gebied. En die hebben een tijdje terug zelfs een poging gedaan tot broeden hier in Nederland. Daarnaast heb je ook wilde zwijnen, reeën, herten. Ja, ook in dat uitgestrekte moerasgebied is juist die stilte van oorsprong is daar gewoon onderdeel van. De uitgestrektheid en de stilte en alleen maar geluiden van de natuur zelf. Dat maakt ook dat je ervan kan genieten van zo'n gebied. Ik hoor nu de vogels zingen, ik hoor de koekoek in de verte, ik hoor wat krekels in het gras ritselen. En ja, dat geeft wel aan dat er, behalve wat je op het oog ziet, dat er onder nog veel meer aan de hand is. En dat komt natuurlijk veel beter tot uiting in zo'n stiltegebied. En, ja, dat is natuurlijk wel mooi als je dat kunt ervaren zo. Dieren die echt houden van herrie, die zijn er denk ik niet, behalve de mens zelf.